Ja, dit is de lege box van Uus Derk. Zoals we hem hier ook al neemt. Maar van de morgen kwam we tot ontdekking dat ontzien van dat Derk er net meer is. Ik vind dit net een grap meer. Ik vind dit absoluut net een grap. Je praat over een diefstal, over een wederrechtelijk toe-eigenen van een goed. En daar praten we dit over. Zonder taststemming het hinder mooi nemen. Dus het is net een grap, het is een compleet gekwalificeerde diefstal. Ja, nou, hij is vannacht uit de stal bij hellen. En hoe of wat krijg weten ze net, want ze had net jongen. En hij belde mij op en hij zei, ja, Gerrit, het hinder is stel. Het wordt pas een stressboel als de 9 januari net weer opdoet. Dan is hij een waar vanzelf. Want dan is er wat oorzaak nog als hij naar hier steunt. Voorlopig ging het even uit. En nou ja, goed, we moeten nog maar zien hoe dat verder rent. En wat er te landen komt. Ik ben wel heel benieuwd waar het erachter zit. Hier op het betonpaard hier koest nog mooi de hoefjes in van Derk Seesman. Want dan ligt er vaak nog wat stront in het begin, zit er nog wat onder. Dat valt er dan aan, dus koest mooi zien. Nou ja, ze zijn naar buiten gegaan. En daar hebben ze of ze hem te keuren in meenemen, dan is het net zo'n probleem. Maar als ze hem op de trailer zetten moesten of op een vrachtauto, dan hebben ze wat een probleem hoor. En dan zijn er meerdere mensen. Dus dan zijn er waarschijnlijk ook wel mensen die er wat doel op hebben. Of die er misschien alles eerder hopen hebben. Heb je hem hier wat mooi te krijgen? Dat is altijd het geheim van de Rijsbroek. We zitten helemaal net waar we joggen en waar we wat mee te krijgen hebben.